Wat is er mooier dan de aanzwellende klank van zwaar koper op een zoete zomeravond? Puur romantisch omgeven door een biertent. De cello onder de blaasinstrument, een nectar schenkende godenzoon, een gentle giant met hoestbonbons, eerder voordragend poëzie sonor dan bespeeld, met her en der een tablet Milka, is de uiting van muzikanten oranje winnerhogend. De lichte hapering zindert uit de roodkoperen beker, niet stuk spelen. Zie hier hoe het euforium de toon zet in een groot dorps symfonieorkest en dragend een rol speelt in een versmelting van de klankschilderij. Zeker, er zijn grote namen in de jazz en rock'n'roll, maar het euforium zou niet meer staan in de reggae, net zo min als een punky puur euforium ensemble in digital dubmix. Een euforiumspeler kust de muziek, laat de tonen uit de buik vlinderen en voelt de trilling van het instrument tot in de lendenen, waaruit een orgasme van klankkleur verwekt wordt. En voelt de trilling in de schoot waaruit een zingend kindeke geboren wordt. Een prins laat het roodkoperen paard galopperen. De telganger loopt in de straat en hinnikt voldaan. Ook dat doet een euforium. Vaseline en olie laten de pompen en ventielen lopen. Schuiven gelijk met de partner. Liefkozend masseert en bemint. Zie de ventielen nu bewegen, gelijk een pompend machine die warme klank produceert in plaats van stoom of hels kabaal. Maar pas op tijd, laat op tijd het water lopen, anders moet hij gorgelen. En een stotterend euforium klinkt wanstaltig, net een lekkende kraan die je uit dromenland houdt. Het is een instrument van wees welkom, een warm onthaal. En als te stil is in huis, doet zij haar verhaal in geuren en kleuren. Ze is een warm bad en een zacht bed. Een luie stoel en een goed gesprek. Een diner aan van de letteren en een regenbui in de hete maand. Een doekje voor het bloeden, het stelpen van de wond. De thermostaat van je gemoed, een eruptie van muzikaal magma. Wie van toeten en blazen houdt, voelt zich thuis bij zwaar koper, waarin je met genoegen je laatste adem uitblaast.